Ah, excuse me, ik heb daar afkom. Blijf, hè. Op je plaats, blijveling. Blijveling, af, af. Af. Altijd. Verdegeling. Goedemiddag, beste mensen. Allemaal welkom hier aan de Sint-Eloy-kapel. In dat wondere gedeelte van Meerbeek, een prachtige natuur. Nog een keer van harte welkom ook aan de menners, aan de ruiters, aan de begeleiders van huisdieren. Hartelijk welkom. En dit in naam van het bestuur van de Landelijke Gilde. Ook welkom aan onze pastoor die straks een woordje gaat zeggen. We beginnen met een lied gezongen door onze trouwe zangers, die ook van harte welkom zijn. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. Laat ons hem loven en danken, verbaasd met Jezus, die in de nacht heeft hij verlossing gebracht. Heeft hij ons licht aangegeven, waren wij zonder van harte verlangt om zijn boek niet te komen.
Dat is wel dat ik heb. Dat is wel dat ik heb. Er is ook een bezinningstekst vandaag. Met als titel waar. Ga maar op. Misschien verlangen wij naar nabijheid. Hoewel wij mensen zeer sterk geworden zijn in techniek en in alles wat wij zelf kunnen doen en maken, kunnen wij toch soms nog ook deze ervaring hebben. Wanneer ik door de velden ga en zon en hemel gadesla, die zo groot zijn en mij zo overstijgen, dan weet ik, Heer, hoe groot Gij zijt en buig mij voor Uw majesteit. Maar het is niet alleen de bedoeling, zoals Sint-Eloy verkondigd heeft, hier komende van een heel uit Frankrijk, om het geloof te verkondigen. Het is niet alleen de bedoeling dat wij zouden buigen voor de majesteit van God, maar dat wij ook zouden geloven in Zijn goedheid. Weten jullie, jullie weten het waarschijnlijk, dat elk jaar in België, in ons beschaafde België, dat er elk jaar duizenden... Het trouwe goudsmid, versierd met het goud van liefde, ijveraar voor Gods woord. Heer, vandaag staan wij, paarden en ruiters, hier verzameld rond deze kapel. Niets symboliseert beter dan de band met Sint-Eloy, Gods bijzondere uitverkorene en trouwe goudsmid. Onze aanwezigheid getuigt niet enkel van zin voor traditie of geschiedenis, maar vooral van geloof, hoop en vertrouwen. Wij zijn hier niet omdat wij dit jaarlijks doen of moeten doen. Wij zijn hier in gemeenschap met u en Sint-Eloy. Geef onze paarden en onszelf kracht en sterkte. Sta ons nabij in momenten van ziekte of zwakheid. Bewaar onze paarden, behoed hen tegen alle kwalen en vooral geef ons een behouden thuiskomst. In die geest vragen wij... De pastoor zal nu overgaan tot de zegening van de paarden en de huisdieren. Blijven. Zitten en blijven. Zij komt er niet gezien. Kleine strootje, maar Jozef, je stuurt al een keer voor mij in de lens. Dit moet je in de strootje op de kuip, je stuurt al hier. Je stuurt dan, want dat is hier nooit als je naar Ik heb het even te zien voelen dat je dat... Rustig, blijven zitten. Blijven zitten. Als machtige patroon, worden bewaard, voor ons de beste spreer. Vraag zegen en ontferming, hier boven bij de Heer. Gij hebt hier het heidendom verdreven, door Christus kruis geplant, wil dit geloof behouden.
in ons leven als van voorheen een heilig erfenispand. Zend u bescherming over ons leven. Vraag zegen en ontferming hier boven bij de Heer. Vraag zegen en ontferming.